De wenners van verpleeghuis De Skoele in Mitselwier kregen warme poeiermalken met slagremmen uitdeeld door boeren uit de regio op initiatief van Friesland Campina. De boeren willen graag wat budgetten voor de meesken in het verzorgingstehuis. Al een beetje om de aderen denken. En vooral in deze tijden. Ja, niet de donkere dagen voor Christen. Het is alleen maar leuk dat wij met kinderen doen. Maar als ik dit zo zie, volgens mij komt dat wel goed met ze. De ouderen die gaan vroeger op huis past en dan is het ook wel mooi om er wat rond te doen. En wat minder reacties. Nou, hier mag wel vaker komen. En dit is wat anders de kei. Hè? Ja, maar ik zou we komen wel eens vaker van huis. Dus nee, het is over het algemeen positief. Heerlijk. Kon net beter. Nee, geweldig. Maar wat vinden jullie ervan dat de boeren dit doen jou uitdelen? Nee, dat vinden we goed, ja. Ja. Ken ze wel vaker dan dus. Jawel, ja, zeker wel. Het smaken wel, begreep ik. Ja, het smaakt best. Heerlijk. Het is zeker lekker. Heerlijk. Ja, chocoladebalken zijn ze nou, hè? Voor poeierbalken. Ja. Zul ik jou een carrière switch komen richting de zorg of? Nou, een beetje van beide. Misschien zullen we het er maar op houden.